In het Wetterskip zijn we 13 weken lang efter de schermen bij Wetterskip Friesland. In 13 weken zorgen we wat er al je bart in Friesland om wetterbeheer. Joet zorgen we bij de twee grootste gemalen in Friesland. Het Woudagemaal op Lemmer en het Hooglandgemaal in Starem. We zorgen ook bij het nieuwe zeegemaal bij Marm. Dat nevens het Wetterskip nedig is vanwege de klimaatverandering. Het Wouda en letter het Hooglandgemaal zorgden ervoor dat grote parten van Friesland in de winter net meer onder wetter stien. Want dat wie daarvoor heel normaal. In 1948 en 1950 wien er lietse watersnoodrampen in Friesland. En dat is eigenlijk de aanleiding geweest om de plan die er al eerder wien in de tijd van ingenieur Wouda, wie er ik al ideeën om hier nog een stoomgemaal te zetten. Dat is toen net gebeurd. Dat werd toen de aanleiding om de zin van we bouwen hier een elektrische gemaal. En toen in 68 of zo'n 60 is het gemaal officieel liepende. Als het een protte rijnt, hoe wichtig is dit gemaal dan voor de regio? Nou, even voor beeld, we hebben hier een polder Vallingenborn, dat is ergens bij tussen Bolsward en Workum in. Die zit op iets van 3,5 meter min NAP. Het boezempeil is 52, dus zit iets van 2,5 meter, de 3 meter zit die onder het boezempeil al. Dus als je je voorstelt, als 3 meter hichtenverschil is, dat het wel nodig is dat de dieken omheen lezen. En dat er een pomp op zit die het water wat valt, ik weer uitpompt. Het Hooglandgemaal is een monsterachtig gemaal. De capaciteit van het gemaal is 2200 kub per minuut. Dat is een heel groot getal, maar even ter illustratie is ongeveer in een minuut de inhoud van dit hele gebouw. De lengte, hoogte, breedte. In ongeveer een minuut kan het futpompen. Als die capaciteit in de winter echt nedig is, dan moet de stroom net uitvallen. Om dat voor te komen is er een ring online met stroom van 2 kanten. En mocht het gemaal wel uitvallen op een kritisch moment, dan is er een noodscenario. Je moet voorstellen dat dit wel giga is, het ding echt uitvalt en echt voor pompen. Nou, dan is dit heel Friesland, Zuidwesten Friesland vol met noodpompen. Ik denk als er één pomp vervangen wordt door noodpompen, dan heeft 5, 6 vrachtauto's vol met materiaal. En er zijn 4 pompen. Het meeste tijd draaien we in de stormperiode, zouden we dan zeggen. Dat is van oktober tot en met april. En dat is natuurlijk de tijd van die dat het meeste wetter valt, uiteraard. Ja. Hij draait nou voor het inlitten. Omdat we dus in verband met de droogte hier we problemen met de kwaliteit van het wetter in Friesland, vooral in deze Zuidwesthoeken. We zitten nou ISMA-wetter binnen om te stromen. Dit is een look die nou omheen takelen zit en normaal gesproken zit hij dus naar beneden daar. Ja. En die gaat door de wetterdruk van de andere kant ook gaat hij dan hiepen. Het is een stalen frame en houten look en het plastic is ervoor om te voorkomen dat het hout uitroert. Ja, ja. Deze balken, dat is eigenlijk een schematische aanduiding van het pijl in dit geval de boezemkant en de ISMA-kant. Die is 52 centimeter onder de NAP en de ISMA-kant is 28 centimeter onder de NAP. Ik ben SR-coördinator voor, wij beheren 1000 gemalen. En dit is natuurlijk een van de grootste gemalen en zeker niet van de belangrijke. Ik wil net zeggen dat de andere gemalen net belangrijk zijn, want daar kan ik meestal last van hebben. Hè. Dit is een van de grootste. Net zeker speciale aandacht. Krijg je het Woudagemaal natuurlijk speciale aandacht. Aangeven naar het Woudagemaal maar er is al een heel schoft werken om een nieuw zeegemaal bij Marm. Dit gemaal met de pieken om wetter en delslag in het noorden op de Waadzee pompen kunnen. Een van de nieuwe ontwikkelingen waar we dus in 2003, 2004 tegenaan liepen bij het nieuwe veiligheidsplan was die klimaatontwikkeling waar we nog steeds mee te maken hebben. Toen constateerden we ook al zeespiegelstijging. Dus wij wilden een aantal maatregelen uitvoeren op de boezem. En dat was extra gemaalcapaciteit op de boezem, extra boezemberging, beter inspelen op het weer, maar ook in de detailsystemen extra berging aanleggen. Nogmaals, een van de maatregelen was dus extra gemaalcapaciteit en daarvoor is het gemaal Hoogland ook vergroot qua capaciteit en is ook hier een gemaal gebouwd. Want we hadden immers langs de noordkust, langs de Warkust geen gemaal. En wat heeft de lokale boer eraan? De lokale boer die heeft ik denk dat hij er 3 dingen aan heeft. Je ziet dus dat hij 2 vijzels heeft. De linkerkant hier vandaan is voor de boezem. En de rechterkant is voor de lokale polder. Dus we kunnen ook hier, zeg maar, de lokale polder kunnen we ondersteunen. Het gemaal wat nu op de boezem uitslaat op een andere plek, kunnen we ondersteunen met de rechtse vijzel.
En zodoende zijn we ook in dit toch kapitaalintensieve akkerbouwgebied, kunnen wij die zware buien beter afvoeren naar de zee. Dus ook lokaal heeft hij er echt wat aan. Hij kan 4200 liter, kunnen de beide vijzels gezamenlijk met de visvriendelijke pomp erbij, kunnen totaal 4200 liter per seconde kunnen ze even pompen. Uiteindelijk moeten we dus het water van het gemaal naar de zee toe brengen, naar de open zee. Ja. En dat gebeurt dus door het uitschotkanaal dat je hier ziet, tot aan de brug. Dat is gewoon een kanaal en vanaf de brug wordt het een slenk. En dan gaan we dus door het gebied van het Friesvergeer heen met een zoet-zoutgradient. Dit gebied mag eens in de zoveel tijd mag hij overstromen. Maar het wordt ook nog, daarnaast wordt het gewoon intensief gebruikt door de landbouwers uit deze omgeving. En wat je ook ziet daar in de verte is een landbouwbrug die ervoor zorgt dat de boeren ook aan weerskanten van het kanaal bij hun percelen kunnen komen. Dus hier buitendijks moest er ook heel wat gebeuren om het water uiteindelijk helemaal bij de open zee te krijgen. En ook om de vis van de open zee weer helemaal deze kant op te krijgen. Je bent er wel echt trots op ook, hè? Ja, dat klopt. Maar kijk, je moet je voorstellen, het is heel ver weggekomen. Ja. En dat je nu zo ver bent, zoals we nu zijn, ja, dat is geweldig. Achter de dik komt ook een zwierd soort oergangsgebied. Ik nou al komen de toeristen even omheen om te zien. Die schroeven, hier zijn dus reusachtige Archimedes schroeven geplaatst. Ja. Ik denk dat het efficiënter is dan pompen. Ja, maar deze zeker, dit is goedkoop, ook qua energiegebruik. Ja. Maar ook waar we het ook vooral voor doen is de vispasseerbaarheid. Ah ja, wij komen van Vlaanderen, ja. Zoals dat. Ja. En er wordt dus ook wat gevreesd dat wij niet klaar zijn in België of in Vlaanderen met verhoging van de van de zeestand. En de kwestie van budget, dat is geen probleem om zo'n werken te organiseren. Het kost 17 miljoen. U betaalt eraan mee zelfs vanuit Europa. Europa betaalt mee. En dat, gelukkig maar dat we Europa hebben. Ja. En doet er nog geen Verenigd Europa wie is het wou dat allemaal al deel zet. Daar wordt nou oefenen met een nieuwe generatie machinisten. Dus de ketels worden zeker in het begin, door niet goede verbranding kunnen de ketels wat roetaanslag krijgen. En dat blazen we dan met stoomdruk blazen we dat eruit. En er zijn bovenop de ketels elke 6 kanalen die even moeten kort worden open en dichtgezet om dat roet eruit te krijgen. En er zijn een paar mensen, en daar ben ik er ook een van, die doen eigenlijk normaal alleen maar kantoorwerk. Nou, dat kan het met goed uitrollen worden, want als je hier een fout maakt, nou ja, dan kan de chartels uit elkaar ploffen of de gasvorming en dat is altijd levensgevaarlijk hier in dit gemaal. Ja, ik heb eigenlijk 2 rollen. Naast de gemaalchef ben ik ook assistent stoker. En vanochtend had ik dienst in het ketelhuis, waar de ketels opnieuw werden opgestookt op hoge temperatuur en hoge druk. En ja, dat duurt een paar uur voordat het goed is. En als dat zeg maar klaar is, dan kunnen we de machines opstarten. Hij moet eigenlijk het hele gemaal lezen kennen. Of het stoomgedeelte hier moet lezen. Hij moet bijvoorbeeld, dat wij ook leren moesten, zien hoe langer het wordt voordat je verhoringen krijgt. En dat moet die naaie jongens nog heel bot leren, want die zitten nou weer in een naaie tijd. Hè. Knap komt het werk, maar zei dit je net. Nou, dit gemaal is natuurlijk heeft niet alleen een functie als bezoekerscentrum, maar het is ook nog een functionerend gemaal in het watersysteem van het Wetterskip. En het is heel belangrijk dat als het nodig is, als Friesland te nat is, dat we dan voldoende ervaring en kennis hebben om het gemaal ook binnen een aantal uur zeg maar, gereed hebben om te gaan malen. Dus het overdragen van ervaringen en van kennis is heel erg belangrijk. In principe stenen wij vanaf november tot maart met wij 4 uur per dag maar we klaar zijn voor het gemaal. Ja, ik sta alles in de gaten te houden. Ja. We gaan bijna opstarten, dus het wordt weer een beetje spannend. Ja. Martin mij dan gemaalchef wezen, maar Jetty had de technische leiding bij het opstarten. Ik werk bij Wetterskip Friesland en eigenlijk een beetje bij toeval ben ik hier bij betrokken geraakt. Dus ik ben hier nu sinds 2016. Okay. Ja, dus alweer een paar jaar. Ja, dit moet je in de praktijk leren, dus dat is een kwestie van meelopen. Alleen we draaien jammer genoeg niet heel vaak, dus ja, als we draaien moeten we er allemaal wel bij zijn. Ja. En dan is het Safier. De stoommachine kan aan. Maar het dreeuwtjel van een peer ton moet met de hoorn in de goede stand zet worden.
Eigenlijk neemt ons gemaal een hele unieke positie in de wereld. Want wij staan op de werelderfgoedlijst van UNESCO. En wij zijn het grootste nog functionerende stoomgemaal op de wereld. En het bijzondere is natuurlijk, dankzij het feit dat wij op die werelderfgoedlijst staan, trekken we ook publiek. Mensen zijn geïnteresseerd in ons gemaal, komen graag kijken. Het Woudergemaal is net alleen nog mooie oude techniek. Het gemaal kan ook nog had het mat 6 miljoen kub per dag voor het pompen. Ik kan niet 4 woorden, kinderen snitsen maar leeg pompen. En een van de dingen waar ik als gemaalchef ook mee bezig ben, is om te kijken van hoe kunnen we het gemaal ook zeg maar, duurzamer maken. Dus dat wil niet zeggen dat we alles over de kop gaan gooien. Maar je kan bijvoorbeeld denken aan, we stoken nu al 50, 60 jaar op zware stookolie. Dat is natuurlijk niet echt een milieuvriendelijke brandstof. En we hebben onlangs een test gedaan op een bio-stookolie. En nou, ik wil eigenlijk kijken of we het gemaal ook de komende jaren gereed kunnen maken voor die transitie. Zocht naar wieken weer naar het wetterskip, want dan geven we op onderzoek uit naar de wetterkwaliteit in Friesland. Gooit u uw afvalwater in de gracht of? Nee. Nee. Waarom wie het wetter in de steden zo smarrig van het simmer? Nee, nou ja, dat is alleen even dat van die plankafvals natuurlijk. Ja. Ja? Ja. Nije wieken in het wetterskip. 45, 46.